Wij komen er ontnota nog aardig van waai en dan heb ik het door die buien, die zwieren buien, al rond de nacht in Limburg, maar je doet daar ik in Brabant, in Limburg en in het oostelijke pad van Nederland. En dan beginnen de meest zwieren buien om je zinnen, maar dan houden wij het natuurlijk ik naar droeg. Wel, alles op berichtje zettend, joen en vannacht, joen nog kans op een enkele bui, misschien nog maar tongen, de meest pittige buien dan in het oostelijke pad van de provincie. Maar nog wel een zoel waartype. En vannacht zo'n 17 graden met bewolking, een paar opklarings en ik houd vannacht op droegwaar. De wind uit het zuiden-zuidwesten waai en die is matig en vrij krachtig. Dan terug naar morgen, dat wordt een dag met bewolking, een protte bewolking, maar ik wil wat zinnen en staat het nou het een droege dag. Maar het is onstabiel, maar ik houd voorlopig op een droege dag. Prachtig waar ik van de Freudius per se. Temperaturen zijn 20 en 22 graden. En dan de windmoon, die komt uit het zuidwesten waai, misschien wel even wat westelijk, maar meer zuidwest en die is zwak of matig. Een prima dag. De joent die droeg en dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op Tongense, een dag met hoe dag droeg waar, daar ging ik voorlopig vanuit. Maar zinnen, maar ik mijn warmte, 22, 23 graden. En dan in de joentijd, later, komen ze op een aantal pittige ruin of tongerbuien. Ja, dan binnen we wol aan de beurt. En vreed, een petite buiig waartype, de zinnen er eigenlijk net bij. Temperaturen nog wel staan 21 graden. Op sneeuw eerst buien, letten de zinnen. En dan bedoelt het in de joentijd ik droeg, maar staan 18 of 19 graden, wordt het al je wat koeler. Maar dan hebben we wel van een grutpad droeg waar en de zinnen erbij. Nou ja, we maken morgen, maar weer even in het waarsje.